elke keer hebben we hier een dwarsfeest in Wurm. En ja, dan zijn er altijd stritten die maken een karren. En wij maar de vriendengroep ik een karren maken. En zaten we aan er dus. Wij zijn de laatste weken van de vakantie begonnen. Dus wij zijn al dik 2 weken meer wel bezig. Wij zijn van plan een bierkarren te maken, want het thema hier is Augustfest. Nou, dat is zeg maar Oktoberfest, nou, een heel soort bier. Alleen, ja, wij zijn al hier onder 18, dus ja, wij willen dan zeg maar erin verwerken dat wij nog net mogen drinken. En maar we nog een goede slagzin van bedenken. En die komt dan hier op een zijkant. Komt een bepaalde tekst. En wat voor tekst wordt dat? Ik weet net helemaal uit mijn hollen. Nou ja, Alex zet die stage doen en die ging me vragen, ken wij een mooi van die broeken? Nou, ik zei, dat moet altijd wezen. En toen ik hoorde dat op melk, dan dacht ik, nou, zo'n plak voor die wijn had, dan maar dat was hier bij mij ook nog. En nou ja, zaten we aan de bezig hier bij mij te lonen aan. We hebben een hele grote bar maken van je kratten. Die hebben we geregeld. En die gaan net al jezelf eerst leeg dronken? Nee, maar ze net, nee, ze komen gewoon bij de Albert Heijn mooi, hè. Nee, dat hij is al leeg gingen, hè. Dat heb ik eerlijk op thuis, jongen, dat wordt net geen bier dronken hier. Nee. En hoe oud ben je hem dan al? Nou, wij zijn alweer ongeveer 15, 16. Dus al je te jong om eigenlijk al legaal aan het bier te gaan? Te jong om legaal een biertje te kopen, ja. Dus het gebeurt wel? Nou, thuis mag ik best een biertje vanuit hem, maar houd maar bij maten bloot, hè. Ja, ze zijn leeg, dat scheelt geld. Heb je zelf soldaat maken? Nou, steek als tol. Ik denk, het gaat een beetje te mal en ze met jongens even stil werden en dan lezen de benen bij het en dan maakt de radio wat zachter. Dus het gaat al hartstikke best. Wat moet er nou eigenlijk gebeuren dan? Nou, die brul die moet nog verven worden. Die komt er dan op. Die picknicktafel komt er nog op. Deze tekst. Dan komt nog gewoon de zijkant en dan alle flesjes op mijn rij. En dan is het zoals kleed, denk ik. Op de zijkant komt te staan, wat hier het mooi west, bier op het Augustfest, Den Haag gaat het voor u verpest. Zet denk je hem de hoer? Ja, zet denken wij de roer, ja. Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during suns. This is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, stand by and we will watch the flames burn over on the mountainside. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire hollow in soul. I see fire, blood in the breeze, and I hope that you remember me. Mijn vader die heeft thuis heel veel bomen omgezaagd.
En daar hadden we nog heel veel takken liggen en daar heb ik wat van meegenomen en hierheen gebracht. En een mooi apparaat heb je. Dankjewel. En is die voor jou? Ja, die is helemaal voor mij. Want hoe oud ben je dan? Ik ben nu 9 jaar. Ik heb hier 20 karren heen gebracht, dus ik wil wel zien waar mijn hout heen gaat nou. Ja. Mooi de fik erin. 20 karren? 20 karren. Dus u heeft een bos omgekapt? Nee, ja, de tuin hè. Tuin opgesnoeid. Maar ja, er staat heel wat hout in de tuin, dus... Ja. Dus die halve bult die blijft op u? Oh, halve bult. Dat was een hele bult, ja. Het is hier 20 jaar. Ja, 20 jaar. Maar het is in Vinkenga al, nou, ik denk 40, 45 jaar. En 3 keer is hij uitgesteld door de droogte. Daarvan is hij 1 keer aangestoken. Maar hij wordt toch altijd aangestoken? Ja, wordt altijd aangestoken, maar dat was niet de bedoeling dat hij diezelfde avond, dat was ook met de eerste paasavond, 's nachts, is hij aangestoken door de jeugd. Ach. Denken we. Ja, ja. Hoeft niet hoor. Ja, dat Kan ook wel een 40 geweest zijn, toch? Ja. Maar toen werd hij 's ochtends wakker en toen was de bult weg? Nee, we werden 's nachts gewekt. Ja, nou, er allemaal af, allemaal politie, brandweer. Een uur of 4 ben ze begonnen te blussen, dat is 's morgens 11 uur. Toen was hij pas uit. In een bonk waterzee. En nooit weer willen branden, dat was juli. Dat de rest opbrandde. Ja, dat is dan niet leuk. Dan zit je met een hele rotzooi. Ja, de leuk. Iedereen vindt het altijd leuk. En, ja, dan die eerste paasavond en het is dan weer zover dan. Dan heb je iedereen vol af en altijd gezellig. Nou ja, daar doen we het voor.